Jongens, proost. 8,5 uur in de auto gezeten. We zijn net Berlijn ingereden. Dit is eigenlijk de eerste stop. Hoort erbij, vaste prik, letterlijk. Want we gaan curryworsten prikken. Curry 36, Berlijn. Here we come. Heel veel zin in. Ja, vriendjes en vriendinnetjes, daar zijn we weer. Op vele verzoek een nieuwe trip op je beeldscherm. Heat Supply en ik gaan deze keer naar Berlijn. En dat is niet voor niks geweest. Wat een geweldige stad is dit om te eten en te drinken. Ik kom hier al jaren en zie de stad veranderen in een foodmekka. Op elke hoek van de straat kun je top eten en drinken. Wat gaan we jullie laten zien? Curryworsten, mijn favoriete burger, streetfood en high-end wijnbarren en restaurants. Blijf ik nuchter? Ik hoop het niet. En aan het eind van deze dag stiekem een verrassing. Berlin, was gibt? Stay connected, weet je. Like en subscribe. En here we go. Het is gewoon eigenlijk een worst met curry en een klein beetje ketchup. En dit kan je gewoon overal in Berlijn halen. Er zijn er misschien een paar honderd van deze zaken. Maar 36 is eigenlijk gewoon classic. Normaal staat er ook een rij. Maar we hebben het getroffen. Donderdagavond. Jongens, dig in. We hebben dus een heel tof adres. Daar hebben ze de heetste curryworst. We zijn natuurlijk met Heat Supply. De heetste curryworst van Berlijn. Maar ik denk dat we er even in moeten komen. Rustig aan. Oh, heerlijk. Oh. Ik ga hem nog even bestellen. Kijk hoe gezellig dit is. Hoe gezellig is dit? Het is zo gestort. We zitten in de Muted Horn. Dit is waarschijnlijk een van de weinige barren met zo'n grote bierkaart. Dit zijn denk ik 20 pagina's bier en ook bieren die je gewoon eigenlijk nergens kan krijgen. Ik ben hier vorig jaar geweest. Toen heb ik dingen gedronken die je eigenlijk gewoon niet eens in België bij wijze van spreken kan vinden. Dit is echt uniek en voor bierliefhebber echt een hemel. Ik ga eerst even kijken wat ze hebben. Ja, wat ik net al zei, ze hebben dus echt een te gekke wijnkaart. Een bierkaart per. 3 Fonteinen, een van mijn favoriete bierbrouwers. Die hebben een prachtig bier gemaakt. Minimaal 32 maanden gerijpt op sherryvaten. Dit is echt zo fucking lekker. Alleen, die gozer zegt net, ja, dit is het enige bier wat we hier hebben. En dan krijg je dus een decanteerkan van 3 Fonteinen bij. Ik zeg, wil jij me alsjeblieft inschenken, anders maak ik het kapot. Hij zei, nee, jij moet het inschenken. Dat ga ik doen. Ik ben helemaal zen. Ik ben helemaal zennen. Oh, jongens. Ja, dit is zo fucking gestoord. Ja, dit moet je even ruiken. Holy shit. Ik heb dit dus vorig jaar mogen proeven bij 3 Fonteinen. Niet met de mix van de lambiek erin. Ja, dit is fucking bizar. Er zit gewoon die sherry en die bijna zo'n karamelachtige smaak. Dus zoute karamel. Ja, ik word er helemaal gek. Ja, sorry jongens, dit is je hebt me nu in mijn sweet spot te pakken. Ja, doe die camera maar weg. Jij moet ook even proeven. Fuck. Zo. Dit is top zeg. Het is niet de meest bruisende zaak en niet de meest hippe zaak. Maar ik denk wel dat dit een van de te gekste bierkaarten die ik heb gezien. Zeker voor die prijs. Berlijn, Muted Horn. Ik heb trek.
We gaan naar Burgermeister. Legend in the game. Let's go. Het is niks nieuws, de Burgermeister. Maar ik moet en ik zal hier een burgertje halen. In Rotterdam haal je een broodje Dynamite en in Berlijn een Burgermeister. Kijk, we zijn natuurlijk bij Curry 36 geweest. Dat is een soort must-go. Ik ga er nog niet eens te veel woorden over vuil maken. Hetzelfde geldt voor Burgermeister. Ik weet nog goed, de eerste keer dat ik hier kwam. Ik was, weet ik veel, net op de kunstacademie. Ik ging een hamburger eten. Die kostte toen nog €3,50 of zo. Echt gestoord. Ik vind dit misschien wel een van de beste burgers. Gewoon, het is super simpel. Het is niet hip, het is niet gesmashed. Het is gewoon een goed gemaakte burger voor weinig geld. Dit is voor mij Berlijn. En ik kan niet naar Berlijn gaan zonder hier te eten. Dus we gaan gewoon een hamburger eten en misschien nog een piepklein biertje drinken. Perfect, dank u. Ja, niet normaal. Dit. Zo even een cheese. Een soort bak yoghurt. Man. Zo goor, maar zo lekker. Nou, die gaat even door het dak. Maar dit, jongens. Ja, dit is gewoon de beste burger voor €5,80 die jij ooit gaat eten. Ik kan het gewoon, dit zit gewoon in mijn systeem, man. Sorry. Ja. Gewoon crunchy beef. Ze hebben hem dus wel een soort van gesmashed. Maar hij is niet super plat. Het is gewoon een goed gebakken burger. Maar dat broodje is gewoon goed. Ja, het is gewoon bijna een soort die in-and-out stijl. Het is gewoon echt top. Biertje erbij. Wat heb je nou betaald? $33,90. 2 patat, 3 bier en een fucking heerlijke burger. Precies wat je wil. Ja, toch? Beetje kleffen. Maar kijk, dat broodje is gewoon geil. Ik heb er nog één besteld. Ik ben ooit een keer de fout ingegaan om inderdaad 2 burgers te bestellen, maar ik ga ze wel met jullie delen. Maar deze gierige Hollander in mij kan niet voor €6 niet 2 hamburgers bestellen. Dit is tot in mijn ziel raakt dit gewoon alles wat ik wil hebben van een burger. Hij is ook lelijk. Dat is echt top. Meer heb ik niet nodig. Meer heb ik gewoon niet nodig. Nou. Niet normaal. Ik ben super blij dat ik een grote bodywarmer aan heb. Ik ga altijd de mist in hier. Ik moet altijd nog eentje bestellen, maar het is het gewoon waard. Burgermeister, I love you. Nou jongens, slaap lekker, want we hebben een hele bijzondere ontmoeting morgen. We hebben afgesproken met Stijn Remy in Markthalle 9. Stijn en zijn zakenpartner Lode hebben de culinaire scene van Berlijn een flinke douw gegeven toen zij in 2016 Lode en Stijn openden. Een restaurant wat vooral in het seizoen werkte, altijd lokale ingrediënten gebruikte en een menu wat bol stond van de technieken. Ze houden niet van de term no nonsense, maar zo werd er wel gekookt. En ze hebben elkaar ontmoet in Markthalle 9. Lode werkte bij de bakkerij en Stijn stond achter de smoker. En de rest is geschiedenis. Ja, hier zijn we begonnen. En we staan nu bij Heide Peters, daar heb ik onder andere gewerkt. Ja, de bierbrouwer. Ja.
hebben we toevallig hiervoor net ook een heerlijk bier, een goede pils. Dat vind ik vet, als je ergens een pils kan drinken. Dat is het allermoeilijkste om te maken en die was echt goed. Maar een toffe plek, man. En zometeen proberen we een paar andere dingen. Ja, Onder andere Big Stuff. we gaan even zo'n plaat bestellen. Zeker. Ik heb een paar wijntjes koud gezet. Ik ben ondertussen ook wijnhandelaar. We kunnen zo even een kijkje nemen. Vet. Ja? Gaan we, laten we eerst even ons bier opdrinken en dan gaan we even lekker een rondje lopen. Stijn kent de markthal op zijn duimpie en zoals hij net vertelde is hij ook wijnhandelaar. Ik voel hier een vriendschap aankomen. De eerste stop, Big Stuff Barbecue. Alles komt hier uit de smoker en ze hebben huisgemaakte pickles. Wat een lekkere dikke plaat. Perfect. Dit is eigenlijk wel een Riesling. Moet zijn, hè? Riesling. Dit is wat Duitsland kan, wat Riesling van de Mosel is. Wat niet zoet is, Ja. wat laag in alcohol is, dus 11%. Supergoed. Fris. En dat vind ik toch echt heel belangrijk in een wijn. Lekkere knaller. En ik denk, want het staat hier natuurlijk niet voor niks. Ja, we moeten gaan... Ik denk dat we even aan moeten vallen. Moeten beginnen. Doe je lekker mee? Hey, go for it, man. Go for it. En dit is Ik een ben heel benieuwd naar deze, wat je daar eigen saus. Give it a go. Ik ben een hele Chipotle whisky. Ja, precies. In de 150 milliliter bij. In Nederland heb je altijd dubbele nodig. Heeft een goede kick. I like it. Ja, hè? En het toffe van wijnfanaten met een wijnhandel is dat ze graag willen laten proeven wat ze in huis hebben. En ik wil alles proberen. En dit gaat helemaal de goede kant op. We gaan kaas scoren. En ik weet niet of ik het al heb verteld op camera. Maar dit is mijn favoriete winkelnaam ooit. Alte Milch. Oftewel oude melk. En het is gewoon, ja, I love it. Top. Gewoon top kaas. Oude melk. Een kleine kaasboer met grote kazen. Plus 2 kaaskoppen die het in Berlijn niet kunnen laten om ook wat Hollandse kaas op de plank te gooien. Even kijken. We hadden Fransje uit Utrecht. Aurélie uit België. We hebben de Zwitserse Jukol. Beetje, dat is een Emmentaler. Fuck. En wat gaan we hierbij drinken? We drinken nu Chenin Blanc Ja. van Thomas Puchavy. We drinken iets super cleans, dus we hebben geen foutjes in de wijn, maar hij is een beetje frisante. Dus je hebt een beetje bubbles, en Ja. dat proef je ook. Ja. Maar na verloop van tijd gaat het weg. En we hebben een mooie geitenkaas. We hebben veel droge kazen, maar de geitenkaas en Chenin Blanc is een klassieker. Goed jongen. Lekker vet, lekker testik. Dit, dat is die Frans. Fransie. Fransie, let's go. Lekker op vakantie. Hoe sta ik met Frans Bauer? Still going strong. Is he still going strong? Ja. Elke week Chinees, lekker, helemaal top. Dit is die geur. Ja. Dit is die Steiermark. Daar kan je dit is de beste geur ter wereld. Als ze hier parfum van hebben, koop ik het. Dan niet opdrinken. Fucking hell. That old red shit. That old red shit. Zo, markthallen. We zouden heel even een biertje doen, dat is helemaal uit de hand gelopen. We gaan even wat eten. Dit is echt een te gekke avond en we hebben een hele toffe verrassing voor later. Maar dat zie je zo. Even een snelle pitstop bij Dom Canino's Fleischerij. Een iconische zaak die er al sinds 1990 bestaat. Hier kun je nog echte Berlijnse maaltijden scoren. Wij gaan voor wat broodjes, want we moeten hierna nog officieel uit eten. Alles is hier huisgemaakt. Kijk nou naar die vitrine. Dat is niet normaal. Deze zaak bestaat al zo lang. Ze doen catering. Het is een slagerij. Je kan hier eten, je kan hier drinken, je kan alles doen. Dit sterft gewoon uit, dit soort zaken. Waarom we hier zitten?
Het gaat me echt niet om hoe goed het is, ja of nee. Ik wil in iedere show die we doen, wil ik naar een plek waar Anthony Bourdain is geweest. En dit was voor mij een plek waarvan ik tegen jullie zei, we moeten hier naartoe. En het is gewoon eerlijk eten. Je hebt hier een maaltijd voor €7,90. Bizarre prijzen. Ongelooflijk. We gaan lekker broodjes eten. We moeten wel wat drinken, want het is tyfus droog. En hierna gaan we echt eten. Heerlijk. Kijk. Oh, ik ging net al even in knijpen. Het is een soort puist die je uitknijpt. Ja, cordon bleus, man. Oh. Alles door de kaas. Het is vaak een soort Zwitserse, soort witte kaas. Ik weet niet wat het is. Maar moet je kijken, wat een beauty. Wat een kleuren. Het is echt top. Broodje cordon bleu. Ja, nooit gehad. Neem me mee. Luister. We hebben net vanaf 12 uur tot 6,5 uur in een markthal gezeten. Heel veel wijn gedronken. Een klein beetje gegeten. Dit is een soort van equivalent van een kapsalon. Dit is een soort van tussendoorsalon. Je wilt het even eten. Kijk, ik begin helemaal lekker te worden. Ik neem nog een paar happen. Dit is lekker. Ja. Helemaal te gek. We springen in de taxi en gaan naar een van mijn favoriete wijnbarren. Ja, een prachtige wijnkaart en dito gerechten. En hier zitten we al flink in de olie. En die ribeye ook. Als je hier naartoe gaat, je bestelt 3 willekeurige gerechten. En die zit gewoon bangen. Ze hebben zelfgemaakte chili oil. Een saus van anchovies. Te gek rundvlees, ziet er prachtig uit. En het is ook wel pittig eigenlijk. Heerlijk. En de star of the show is deze verbrande wortel met schuim van beurre blanc. Gerookt buikspek met een geile sambal. En dit dessert met koffiecrème en zure kers is een natte droom. Nou jongens, 2 hele goede flessen wijn, 3 of 4 hele goede en te gekke vin jaune. Ik ga een sigaretje roken en we gaan lekker naar Rémy. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. See you later. Ja, beste wijnlijst van deze straat. We hebben al een topdag achter de rug, maar we zijn er nog niet. We waren vanmiddag met Stijn en Lodde, van Lodde en Stijn. En we gaan nu even helemaal los in Rémy. Te gekke zaak, we zijn uitgenodigd. Een hele dikke wijnkaart, te gekke gerechten. We gaan lekker eten, ik heb er zoveel zin in. Een van de te gekste restaurants van Berlijn. Top. Ik kwam Lode net tegen, die liep naar beneden. Wat hebben jullie gedronken vanavond? Ja, dit en dat. Hij zei, ja, maar ik heb best wel gekke shit nog in de kelder liggen. Die jongen die net hier onze bestelling op kwam nemen, we hebben gewoon 3 keer alle gangen misschien besteld om te delen. Gezegd wat we willen drinken. We gaan ervoor. Buckle up, because this can get bumpy, baby. Motherfuckers. Yeah. We hebben vandaag een van onze favoriete wijnmakers uit de Jura, Domaine Labette. We hebben Trousseau 2022. Dus we gaan heel rustig eten. Lekker, relaxed. I love my life. Proost jongens. Yes. Ja jongens, live vanuit de voice over de hele menukaart van Rémy.
We hebben tartaar van hert en een crème van ansjovis. Een witlofsalade met oesterdressing en pompoenpitten. Raviolo van wild zwijn en lavas. Ja, en dan gaan de hoofdgerechten. Lamsribben. Een killer cordon bleu van knolselderij met een dikke vette jus. Een hele vette paai. En alles is vers. Zo mooi gemaakt. Echt een prachtzaak. En Perry, die is over en uit. Nou, de kater is real. Zo is mijn seksappeal. We zijn bij Sophie, een van mijn favoriete zuurdesembakerijen in Berlijn. Prachtige plek, ergens verstopt in een binnenplaats. Ja, er is één broodje, een vriend van mij heeft me daarop geattendeerd. Dus een soort bolletje met sesam, heel veel boter en kaas. Die gaan we halen. We gaan een bakje koffie doen. Of in ieder geval iets te drinken. En ze hebben te gek brood, lekkere zoete dingen. Maar het is echt tering druk. Dus kom maar mee en dan gaan we lekker bestellen. Oeh, ik heb hier zin in, jongen. Ja, daar gaan we. We hebben nog veel andere dingen te eten, maar dit, daar droom ik van. Dit vind ik zo lekker. Gewoon een broodje kaas. Heel simpel, maar heel goed. Wat hadden we nou? Een savory croissant met kaas en mosterd, geloof ik. En dit is een soort lemon cake met heel veel maanzaad. En een bak koffie. Lekker. Kijk. En een piepklein beetje boter. Let's go, boys. Nou. Dat is niet normaal. We zijn natuurlijk ook gewoon super Nederlands. Een broodje kaas eten. Maar dit wil je toch gewoon elke dag. Echt goed. Brood doe ik echt goed. Het brood is zo goed. Ik heb ook een brood meegenomen voor thuis. Even in de achterbak knallen dadelijk. Nee, dit is te gek. Check. Bij die onderkant zit dat kaas helemaal aangebakken. Ja, kappen nou. Moet je die lagen zien. Echt zo nice. Wauw. Nou. Horen. Ik ben gewoon een zakker voor brood. Ik vind het zo nice. Hierna gaan we naar een hele andere zaak. Ook super hip, maar die doen ook veel zoetigheid. Dit is, als je om je heen kijkt, echt hipst, meer de hipster dan dit wordt het niet. Maar iedereen heeft wel poen. En kijk hoe mooi die laag is. I love it. En op een steenworp afstand van Sophie ligt Acid Bakery. Een dijk van een bakkerij waar ze de mooiste baksels maken. Heel even in de rij wachten is alles waard. Een Danish met cardamom, kombucha met yuzu en chocoladecroissants. Hipper dan dit wordt het niet. Ofwel, het wordt nog hipper. Maar dit broodje is een trip naar Berlijn waard. Ik denk dat dit het perfecte broodje is. Ik heb heel veel sandwiches gegeten. Ja, ik moet zeggen, Burgermeister was ook heel tof. Maar op een hele andere manier. We zitten nu bij Annelies. En dit is de breakfast sandwich. Het is gewoon een soort Egg McMuffin, maar dan een soort AI-versie. Het is gewoon perfect. Ze maken hier zelf het brood. Er zit een omelet, een sausage bun en dan hier 2 soorten kaas. En een of andere gefermenteerde hot sauce mayo. En wat ze hier hebben, een stuk zuurdesem. Daaronder zit roerei en hierboven hebben ze, volgens mij is dat geraspt eigeel. Gerookt, geraspt eigeel. We hebben hot saus meegenomen om even te testen. Ik snij hem gewoon doormidden en we zien het wel. Er is niet genoeg servet in deze zaak om dit normaal te eten, denk ik. Oh, maat. Misschien doe ik het helemaal fout, maar fuck it.
Tuurlijk. Ja. Oh man. Toch perfect. Dit is gewoon... Als dit je breakfast is, dan kan ik niet wachten om op te staan. Perfect. Ja jongens, Berlijn zit erop. Super vet weekend gehad. Heerlijk gegeten, heerlijk gedronken. Bakkerijen bezocht. Mooie restaurants bezocht. We hebben heerlijke dingen gegeten. Nieuwe vrienden gemaakt. Toffe plekken gezien. Ja, ik hou van Berlijn. Ook al ben je niet geweest, ga. Ook al ben je net als ik heel vaak geweest, ga nog steeds. Berlijn is alleen maar aan het veranderen. Prachtige producten, hele lieve mensen. En ja, terug naar huis jongens. Tot de volgende. En heel veel luisteren. We hebben nog een special hierna. Vrijdag kebabdag. Die moet je echt checken. Stiekem dus een tweede videootje erbij. Heat Supply, thanks. We zien elkaar. Later.